Hollandse heren, Rusland en Qatar. Van Nederlandse zaakjes. Australian Shepherd. Australian Cattle Dog. En de Vlaamse Verbond. Ik ben deze gastgroep wel een niet-alledaagse vertegenwoordiger, dus Sierbanesk, Romanesk, Carpatin. Dus die grote hond daar met die mevrouw met dat beetje oranje-rode jurkje aan. Die zien we niet vaak. Hè, maar toch leuk. De bearded collie, oftewel de baard collie. In diverse kleuren is die hond. Dus in mijn optiek is het energie heeft die hij toch kwijt moet. Waar je toch dagelijks best wel energie in moet steken. Ze hebben een beweging nodig. Het zijn ook die honden die altijd andere honden aanstaren. Dus aaien. En het wordt wel eens gezien door andere honden als dominantie. Maar dat is niet zo. Deze honden die hadden dat namelijk nodig om die schapen te drijven. Hè? Dus dat staren met die ogen. Met zo'n stumpy tail. Want ook die worden natuurlijk wel eens geboren. Hè? Dus er zijn er die met lange staart worden geboren. Maar er zijn er ook die met een korte, natuurlijke korte staart worden geboren. Dus dat is geen kwestie van couperen, mensen. Want dat mag niet meer, hè. Ook in diverse kleuren zien we deze hond. Dit is dan een Merle vertegenwoordiger. Maar je hebt ze natuurlijk ook twee- en driekleurig. En je hebt ze met bruin en met zwart pigment. En dus aan de lippen en de neus. Afhankelijk van de basiskleur. Boop-boop-boop-boop-boop.